Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. My Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. When you wake up, put your teacup, fill it up, 'cause it's cold outside. Early morning, rain is pouring, we can cuddle and stay inside. I'll be a blanket when your skin gets cold. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joert om de Omroep Friesland Café Tafel, een bijzondere gast. Had alles te krijgen met een bijzondere reeks van voorstellingen die in het centrum van Ljout houden worden de komende tijd. Gaat namelijk over het Liewaarder bieroproer. Er nog een heel soort mensen mij onder oren Ines Timmer in een van de haatrol. Maar de muziek komt van de dame die hier bij mij op de tafel zit. We hebben haar de laatste, 2-3 jaar kennenleerd, want ze komt je van origine net wij. Ze won de kleine prijs van Friesland, studeerde toen de popacademie en maakt het hele mooie liedse singer-songwriter versjes. Ik had hoe Sarah Dekker en haar artiestennaam is Moonloops. Welkom. Dank u wel. Hoe is het? Goed? Ja? Ja. Hoe is de gemoedstoestand? Druk. In mijn hoofd, vooral. Ik doe nu weer heel andere dingen die ik nog nooit eerder heb gedaan. Ik moet nog even mijn ritme er vinden. Hoe vaak moest je in comfortzone treden? Je bent in de opbouw van misschien wel een hele mooie muziekcarrière. Leer je elke keer weer bij of zo? Ja, natuurlijk. Je kan niet blijven doen wat je altijd deed. En ik had altijd al heel erg een soort traject in mijn hoofd wat ik wilde doorlopen. En daar komt niks van terecht. Dat is gewoon nooit zo in deze business. Dus zodra je ergens aan begint, dan rolt er weer een nieuw balletje. En dan bericht iemand je opeens: hey, wil je meedoen aan een voorstelling? En dan zeg je natuurlijk ja. En dan krijg je weer kansen via andere dingen. En dan ga je weer muziek maken. En op die manier kom je op allerlei plekken terecht. En je wordt er een betere artiest van. Maar er gebeurt gewoon heel veel. Een soort flipperkast gevoel? Ja, echt precies. Ja, je moet het balletje echt omhoog houden. Want als je door het gaatje gaat, dan vergeet iedereen. Nee, het zal vast meevallen met dat iedereen je vergeet. Maar ik voel wel dat er nu heel veel gebeurt waar ik nog wel heel veel op kan bouwen. Ik luister een interview met jou. Ik probeer een beetje in het Fries en toen is het heel Ik doe heel erg mijn best. Zodra jij moeilijk gaat kijken, ga ik wel in het Nederlands over. Ja. Want ben je het een beetje machtig inmiddels of niet? Nee, maar ik kan het wel beter verstaan. Was altijd heel erg in Leeuwarden cirkels, waarbij het niet zo'n ding was. Hier wordt niet heel veel Fries gesproken. Denk ik. Nee, zeker niet ook op school en onder jongeren ook niet heel veel. Maar nu ik dus meedoe aan de Leeuwarden Bieroproer, daar spreekt iedereen gewoon Fries met elkaar. En dan zitten wij met de band ertussen van ja, dit snappen wij allemaal niet. Wat gebeurt hier? Dat is gewoon heel gek. Gaat je dus voor een deel? Heel, ja, maar je moet wel leren. Als iemand tegen je zegt, je moet nu dit en dit en dit doen. En je moet gewoon weten wat ze zeggen. Dan ga je wel opletten en dan ga je wel uit de context dingetjes halen. In plaats van dat ik gewoon meteen uitga en denk, ja, nu moet je wel aanblijven en het gewoon maar proberen te verstaan. Dus dat gaat wel beter. Ja. Voelt het opdringerig? Of denk je, nee, dat is logisch. Ik woon nu in Friesland, ik woon in Leeuwarden. Die taal, die hoort erbij? Of denk je soms ook wel eens van nou... Ja, ik zit bij Omroep Friesland, dus ik moet zeggen, het hoort erbij. Nee, anders vraag ik ik niet. vind het wel heel opdringerig. Ik vind het heel gek dat je gewoon maar assumed, dat je maar gewoon bedenkt van, jullie verstaan ons allemaal wel. En je bent nu in ons land, dus je moet maar deze taal spreken. En dat snap ik wel. Maar ik vind het nogal bijzonder dat dit een land moet zijn met een eigen taal. Daar heb ik misschien nog een klein beetje moeite mee als buitenlander. Ja, dat schuurt dus een beetje. Nou, ik heb wel heel veel waardering voor het feit dat er een oude taal is. Dat vind ik super interessant. Dat vind ik ook heel mooi. En dat thuis gepraat wordt en dat het in leven wordt gehouden, dat vind ik ook wel belangrijk. En ik heb zelf ook nu zo onderhand wel een klein beetje ervaring met de Friese taal. En ik vind het ook wel, het heeft ook heel veel geschiedenis en identiteit. En dat vind ik super. Alleen in
in zo'n setting waar je samen wat maakt, wat ook voor een breder publiek is, wat in het Nederlands is, heb ik er wel zoiets van, nou, moet je niet zomaar maar gewoon bedenken dat ik Fries praat en dan heel beledigd kijken als ik niet Fries terugpraat. Dat hoeft van mij niet. Je mag best gewoon er niet aan denken en gewoon in het Fries beginnen. En zeggen van, sorry, maar dan moet je niet beledigd kijken als ik dat doe. Nee, nou, ik vraag het me af, want ik ben natuurlijk zo'n diep Fries en ik doe bij de omroep niks anders dan Fries praten. Maar we zijn een tweetalige provincie. Klaar, Ja. weet je wel, daar ben ik persoonlijk heel simpel in. Dus taal is om te communiceren. En als het Fries moeilijker wordt, dan moet je denk ik een soort mengvorm zoeken. Maar ik ben heel nieuwsgierig hoe jij daar tegenover staat. Want jij komt Ja. niet uit Friesland. Nee, ik vind het wel oprecht heel interessant. Het is wel iets wat ik soms ook mis met Nederland. Dat er gewoon niet zo heel veel cultuur is en identiteit daarin. En dat niemand is echt super patriotic. Niemand houdt echt van Nederland. Heb ik tenminste niet in mijn generatie. Of in elk geval in mijn Beetje kringen. haat-liefde verhouding. Nou, het is allemaal oké. Maar het is zeg maar de zesjescultuur, weet je. Het is gewoon heel erg van, ja, Nederland krijgt gewoon een voldoende over het algemeen als land. Maar als je naar het buitenland gaat, ga je niet heel trots zeggen, ik kom uit Nederland. Dat doet eigenlijk geen enkele Nederlander. En als je andere Nederlanders ziet, dan denk je meteen, nee. En dat vind ik heel interessant. En dan heb je Friesen die daar echt heel anders tegenover staan. Die echt heel erg zo zijn van, ja, maar ik kom uit Friesland en we hebben geschiedenis. En er is hier veel gebeurd. En ja, wij hebben ons ding en dat is van ons. Dat is van onze familie en dat is nostalgisch. En dat vind ik dan wel heel bijzonder. Ja, want jij komt uit Groningen. Heb je daar van de Groningers, van de Grangers, krijg je daar wat van mee zelf? Ja. Heb jij het Gronings gevoel? Nee, want ja, ik kwam ook weer uit de stad. Je bent een stadje. Ik ben echt stadjer. En daar hou ik wel heel erg van. Ik ben wel een hele trotse stadjer. Dat is wel... En eigenlijk nu ook wel een trotse Leeuwarden, hoor. Ik vind Leeuwarden voelt voor mij echt als thuiskomen nu. Omdat het mijn stad was, waar ik echt... Ik ben uit huis gegaan en toen heb ik hier mijn eigen leven opgebouwd. Dus als ik hier over straat loop, bijvoorbeeld met mijn ouders, dan zeg ik hoi tegen iedereen in plaats van in Groningen, waar mijn ouders hoi zeggen tegen iedereen. Vind ik heel machtig voelen of zo, vind ik heel leuk. Wel lekker peur. Ja, echt gewoon zo. Ja, kijk, ik kan het ook wel zelf, oké? Heb ik nu bewezen dat ik het zelf kan. Dus dat vind ik heel fijn. En ja, maar ik hou heel erg van Groningen, maar de Groningers en de Groningse Stad cultuur. natuurlijk. Hij is qua schaal ook wel een stuk groter dan Leeuwarden. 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 Ja, spreek je de schaal van Leeuwarden dan aan? Dat is allemaal net even iets kleiner, hè? Ja, ik denk... Nou, ik hou wel van grote, drukke steden. Ik ben echt een stadsmens. En ik ben ook heel internationaal ingesteld. Dus dat spreekt me wel eigenlijk aan. Meer grote en meer internationale Maar je graag mensen. reizen hier. Ja, maar het is wel... ik vond het fijn om in Leeuwarden voor mezelf te beginnen. En Hoe is ik dat? merkte... Ja, gewoon, het was echt gewoon de stad waar ik zelf kon kijken. Want ik had nog nooit op mezelf gewoond. Ik kan nog nooit... Ja, ik heb wel een jaar met mijn moeder gewoon heel veel gekookt. En zelf mijn eigen was gedaan en zo. Ik had me wel voorbereid. Wauw, Ja, het was wel echt een big deal voor een 18-jarige. je was echt voorbereid. Ik voelde me oprecht best wel vergeleken bij veel van mijn vrienden. Was ik oprecht best wel voorbereid om uit huis te gaan. Dat ik wel gewoon wist hoe ik dingen schoon moest houden. En hoe ik mijn was moest opvouwen. Doe jij je huiswerk altijd zo goed? Nou, Het is een soort van huiswerk, hè? ja, ik ben wel zo... ik heb wel zoveel faalangst dat ik wel gewoon... Ik ben wel een beetje een control freak. Dat ik wel gewoon zeker wil weten dat ik al zo'n bereidje heb voordat ik ergens aan begin. Oké. Dat heb ik wel sterk. Maar ik ben ook wel heel erg van... Oh, nu ben ik hier. Nou, we zien wel wat er nu gaat gebeuren. Dat is ook zin, want je zit nu echt, wat je zelf al een beetje omschreef, als een soort flipperkast. Het schiet alle kanten op. Dat betekent wel dat je heel vaak misschien wel het gevoel hebt dat je de controle kwijt bent. Ja. Misschien tijdelijk dan, maar toch. Ja, Heb je dat moeten leren? Je overgeven? ja dat heb ik nog steeds niet geleerd. Nee, dat heb ik echt nog niet geleerd. Dat heb ik nog totaal niet down. Maar ik weet wel, dit is iets waar ik nu in zit om dat te leren. Maar ik kan wel heel goed dingen oplossen. Als ik gewoon in een situatie word gegooid, dan los ik het wel op. Maar ik zou er liever soms... Ja, soms dan voelen dingen wel heel ver buiten mijn bereik. En dan denk ik, oké, maar ik wil daar wel bij. Maar waarom lukt dat niet? En dan voel ik me wel heel overwhelmed. Dan gebeurt er gewoon heel veel. Maar dat lost zichzelf ook altijd wel op. En ik ben er nu wel rustiger onder dan een jaar geleden. Omdat het gewoon wel... Je merkt ook, je moet dingen ook stapje voor stapje doen. In plaats van gewoon een gigantische sprong nemen en dan heel veel gemist hebben. Ik heb al de kleine
kutoptredens gedaan op rommelmarktjes voor een krat bier. Weet je, dat heb ik gedaan nu. Dat hoef ik nu niet meer te doen. Daar hoef ik niet meer naar met terug. de rug naar je toe staan. Ja, precies. De mensen die gewoon, dat er 3 mensen komen, dat heb ik nu gedaan. Dat hoeft niet meer. Nee. En dit stuk komt ook gewoon mooi op mijn cv, weet je. Dus dan het zijn gewoon stapjes die gaan bouwen naar iets. En nu heb ik wel veel meer een basis. Ook al voel ik ook nog wel, die is nog wel wankel, die kan elk moment wegvallen. Maar ik moet het gewoon geloven dat ik er op kan bouwen. Is dit het leven waar je van droomde? Ik las in een interview dat je zei van... Mijn grote droom is het leven van een... Nou, misschien niet letterlijk een popster, maar een muzikant. Een singer-songwriter. Ik wil dat leven leiden. Ja. Ben je, dat is nu? Ja, als ik keek gisteren wat foto's terug van deze zomer. En ik heb sowieso een totaal bizarre zomer gehad. Echt totaal bizar. Maar gewoon, ik heb zulke gave dingen kunnen doen. En geen enkele dag is hetzelfde. En dat vind ik superleuk. Ik vind het soms wel lastig dat het niet gewoon de werkdag van 9 tot 5 is. En dat je dan gewoon om 11 uur nog een keer ergens moet zijn. Dat je daar tot 4 uur bent. En dat je de volgende ochtend... Nou, gisteren heb ik dan tot 1 uur stond ik... tot 12 uur stond ik hier bij de kelders. En dan moest ik nog met de trein terug. En dan was ik om 1:15 thuis. En dan moest ik vanochtend om 9 uur weer in de trein zitten om hierheen te komen. Dat soort dingen. Dat is wel zwaar. Dat hakt er wel in je. Ja, dat hakt er wel in na een tijdje. Zeker nu, het worden dus 10 voorstellingen, 11 met vandaag de try-out erbij. Nou, dan is het wel... Dat zijn dan soms wel van die dingetjes dat dan echt... Dat ik bijna geleefd word door allemaal dingen. Maar aan de andere kant, er komen zoveel leuke dingen op me af... waar ik zoveel energie van krijg. En het is gewoon een leuke wereld met echt leuke mensen. Dat is ook wel niet te onderschatten. Het zijn wel echt gekkere mensen dan accountants. Nou, die kan ik prettig gestoord wijzen, maar ik snap die wel. We begonnen met een duet van die. Ik draai vaak een oornoemer van die. Prachtig versje is dat Rainbows. Dames en heren, zie ik het vooral op Spotify. Maar in dit geval even, vond ik wel leuk om met een duet even te beginnen. What a Little Love Can Do. Wat was dit voor nummer? Is dit een tijdelijke samenwerking geweest met Jelle? Ja, ik heb heel lang moeten zoeken naar een sound. Ik geloofde ook niet zo heel erg in mezelf en wat ik maakte. Want ik had altijd in mijn hoofd, nee, het kan veel groter. En toen was ik was toen bij een producer en daar was Jelle toen ook. En toen zijn we gewoon met z'n drieën gewoon een beetje gaan schrijven en een beetje klooien. Want ik vind met andere mensen schrijven vind ik een van de leukste dingen om te doen. Dat is gewoon zo ontzettend leuk om iemand anders perspectief op dingen te zien en te kijken hoe ze werken. Leer ik ook ontzettend veel van. En toen was het gewoon van, oké, we hebben nu best wel een goed nummer geschreven. Zullen we die gewoon afmaken? Dus, oké. Dus toen hebben we gewoon steeds sporadisch een paar uur, een paar dagen over een half jaar of zo daar gewerkt. Toen hebben we besloten, oké, maar met kerst willen we hem echt heel graag uitbrengen. Dus we hebben hem vorig jaar winter, november, hebben we hem uitgebracht. Ja, het was ook echt ontzettend leuk om te doen. Dat was een heel leuk proces. En Jelle is ook wel echt heel tof. Dus dat was heel leuk om te doen. Dat is weer wat anders. Wie diepen er van deze aflevering van Noorderwind? Tu te gast, Moonloops, oftewel Sarah Dekker. Van origine dus een Grijnslandse dame, maar ze wennen in Ljouwert. Maar in verband met stage is ze nou de provincie. Tuurlijk, ik bedoel, we straks wijdwijdig goed praten. En confronteert mij ik met lichtelijk met mijn leeftijd, want we gaan een plaat draaien van Queen. Dat is mijn jeugdsentiment. Dat past bij de soundtrack van mijn jeugd in ieder geval. Ja, voor mij ook, ja. En ik heb de twijfelachtige mazzel gehad om het op de laatste concert van Freddie Mercury in Leiden nog mee te mogen maken. Wat? Ja, dat is best puur toeval hoor. Dat klinkt heel eigenwijs, maar ik werd meegenomen door mijn broer. Dus achterna wel heel erg dankbaar voor. En als ik me goed herinner, heb ik ook dit nummer toen live met Freddie Mercury in Leiden bij de laatste keer van zijn leven in Nederland in ieder geval gehoord. Love of My Life. Van die prachtige album A Night at the Opera. Prachtig nummer, Love of My Life van natuurlijk Queen. En die geweldige album, maar alleen de vakkant al fantastisch is. A Night at the Opera. Voor mij behoorlijk jeugdsentiment, kan ik je vertellen. Het staat in het listje van Moonloops. Sarah Dekker, Joert, mijn gast in deze Ien op Ien. Vanuit het Omroep Friesland Café. Ze had muziekskreun voor het Liewerder Bieroproer. Hoeveel voorstellingen komen er? 10 voorstellingen en dan vanavond dus de try-out. Ja, precies. En gisteren al
secret De try-out. pre-try-out. De pre-try-out, ja, dus 12 avonden. Hoe ging het? Het liep. Het liep. Ja. Dat klinkt nog wat zuinig. Nou, het is heel gek, want we spelen dus op de kelders wat 2 levels zijn. Dus het is buiten, het is heel groot en ik ben heel klein. Dus als ik daar in mijn eentje sta, dan voelt het gewoon een beetje alsof ik daar in mijn eentje ben met een hele hoop lampen op me gericht. Dus het is een beetje gek en dan loop ik af en dan gebeurt daar weer wat. Maar dan ben ik er zo ver van verwijderd dat ik eigenlijk niet precies meer weet wat er gebeurt. En je hebt 2 verschillende levels, dus alles liep achter elkaar door. Maar ik kon niet echt bepalen. Ik denk dat ik het op zich oké deed. Maar er waren nog heel veel dingetjes van ik dacht... Oh, ik had aan die kant af moeten gaan. Oh, ik moet eventjes hier wachten. Oh, het is toch wel heel ver lopen naar de zijkant. Dat soort dingetjes. Maar daar ben ik dus nu een beetje achter. Dus het ging wel oké. Het was niet echt totale drama dat alles kapot ging. Nee, maar een echte pre-try-out. Dus in die zin de details. En dat doe je vanavond nog een keer dus. Ja. Wat is je rol? Puur alleen muzikant? Nummers spelen? Nee, ik was gevraagd om alleen de liedjes te schrijven en dan in de band te spelen. En toen werd ik later benaderd van... Hé, maar we hebben ook nog een hele mooie rol. En zou je die misschien willen vertolken? Dus ik speel ook nog wel een lekker rolletje in het hele geheel. Wat is jouw personage? Mijn personage is Aukje Skenkelen. Ik ben een Aukje. bierfamke. Ja, het bierfamke. Ik ben een bierfamke. En er zit een liefdeslijn, een Romeo en Julia lijn in. En ik ben de Julia in die lijn. Je bent een bierdrinkende Julia. Nou, de biergevende Julia. En ook wel drinkende, I guess. En dan daarnaast ik speel dan Aukje samen met mijn co-stars. Dat is heel leuk. En dan verdwijn ik daarna naar de band en dan speel ik in de band. En dan ben ik er voor de grote conclusie. Ja, dus het is een hele, hele leuke rol. Het was echt... Maar hoe vind je dat? Hoe ervaar je dat? Ik bedoel, het muzikantenschap, daar ben je nou een beetje aan gewend. Laten we vertellen, acteren is wel heel anders dan spelen. Nou ja, dat is een vak. Ja, het is echt een vak. En ik heb dat... Nou, ik weet niet of ik het onderschat heb, maar ik stond er wel heel anders in. Ik vond het veel moeilijker dan ik had verwacht. Omdat ik ben zo... Oké, ik heb 2 jaar gewerkt aan moonloops creëren. Aan gewoon in en out weten wie ik ben en waar ik voor sta en wat mijn verhaal is. Dus als ik op het podium sta, dan ben ik op zich wel een personage, maar dan ben ik wel heel erg mezelf. Dus daar ben ik vooral heel erg mee bezig van oké, ook al maak ik een foutje, dat maakt niet uit, want dat past wel bij mijn persona. En oh ja, ik zeg nu even dit, bla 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 bla. Dus ik heb zo hard gewerkt en aan mezelf staan op het podium. En nu opeens ben ik iemand anders. En ben ik iemand anders visie. Dus ben ik Pieters visie, dus de regisseur. En dan staat hij en dan zegt hij, nee, ik wil dat je het zo doet. Ik wil dat je het zo doet. Nee, je moet het zo doen. En ik ben het totaal niet gewend dat iemand mij vertelt wat ik moet doen. Dat vind ik al moeilijk genoeg. En ik snap het wel, maar ik kan gewoon nog steeds... Ik vind het dan heel moeilijk om te vertalen wat hij voor zich ziet. En ik sta er dan alleen maar en ik denk, oh, ik moet over hem praten. Dus dan wil ik hem aankijken. Maar op het theater is alles anders. Dus op het theater dan moet je met het publiek en je moet gewoon veel opener en duidelijker praten en zo. En dat zijn dingen die ik echt heb moeten leren met bloed, zweet en tranen. Dat was echt niet makkelijk. Komt er ook een soort koppengieten in die optoon? Ja, absoluut. Ja. Maar meer ook... Ik voel me ook heel nederig bijna. Dat ik echt denk van, oh, oké, Ik ben sorry, maar een radertje in het hele geheel. Of... Ja, en ook van, oh, sorry dat ik gewoon nog niet zo goed snap wat ik moet doen. En daardoor durf ik dan minder. En het hele idee is juist dat je gewoon helemaal durft... Dat je alles los durft te laten qua ego, qua onzekerheid. En dat je gewoon er alleen maar staat van... Ik sta hier gewoon helemaal als Aukje Skenkelen. En dat heb ik echt wel moeten leren. Dat was wel een heel bijzonder proces eigenlijk. Is Moonloops in dat opzicht een soort alter ego worden? Best die achter Skoolik is, waar je achter kan verschuilen? Absoluut. Ja, ik ben absoluut geen verlegen persoon hoor. Dat is niet, don't get me wrong. Maar Kom je niet over? Nee. Maar dat zegt niet het is anders. wel, Dat kan heel anders zijn wat je voelt natuurlijk. Hè? Ja, ik ben absoluut geen verlegen persoon, maar ik ben wel... ik weet niet zeker of onzeker het goede woord is, want ik voel wel wat ik doe, dat oké is en dat het wel goed is. En ik hou echt wel van op het podium staan. Maar
ik vind het wel fijn om daar een soort van iemand te creëren die alles durft en die heel erg in zichzelf gelooft. Zodat, wat Sarah doet dat niet altijd. En dan de Moonloops, als ik Moonloops ben, dan die is echt wel een fake it till you make it persoon. En dat vind ik heerlijk om voor optreden en voor op podium staan. En dat voelt gewoon minder kwetsbaar. En dan durf ik meer. En dan kan ik echt wel beter spelen. En dat vind ik heel fijn. En het staat ook voor meer natuurlijk. De Moonloop staat niet alleen maar voor de liedjes. Het staat ook voor het hele universum. En ik wil er nog veel meer omheen bouwen. Ik heb er hele grote plannen voor qua vormgeving, qua merchandise met kleren en dat soort dingen. En misschien met film. En dat wordt gewoon veel meer dan alleen maar gewoon een singer-songwriter. Dus You ain't seen nothing yet. precies, Ja. precies. Dus dat is wel een... ik vind dat wel fijn. Maar het is wel heel erg ik. Het is alleen misschien een betere, meer confident versie van mij. Ja. Misschien is dat het. Maar goed, nu zit je midden in zo'n theatervoorstelling. Hoe is dat? Trouwens, je hebt een paar hele ervaren mensen er ook bij. Ines Timmer, Ach, Janneke Brakels. Zo kijk ik nog wel even door. En dat zijn niet de eerste, de beste en ook niet de beginners. Hè? nou, dat wist ik niet. Nee, Ik kom niet wekt uit het veel Friesland. indruk of helpt het je juist? Het helpt mij heel erg. Wat kun je merken? Dat heel ervaren mensen zijn? Ja, dat merkte ik dus zodra we begonnen met spelen. En Ines, ik vind Ines echt geweldig. Ik ben echt helemaal fan van Ines. En volgens mij vindt Ines mij ook wel leuk. En we zijn wel gewoon... Ik heb een beetje het gevoel dat Ines mij ook wel een beetje bij mijn handje pakt af en toe. En wel zegt van... meid, het komt allemaal wel goed. En dat heb je, ik weet nog heel goed, dat staan we nog zo bij. Ze had dus de eerste keer dat we gingen repeteren, toen kwam ze naar me toe. En toen zag ze dus van, oh, jij hebt de liedjes geschreven voor dit. En zij moet die zingen. Dus zij zingt de liedjes die ik geschreven heb, wat ik echt al een totaal bizarre ervaring vind. En toen kwam ze naar me toe van, ja, ik had niet verwacht dat zo'n jong meisje gewoon goede, diepe teksten kon schrijven. Maar ik had niet verwacht toen ik jou zo hier zag. Maar ik vind het nu toch wel, toen ik de liedjes eenmaal doornam... Ja, dat waren wel echt hele mooie liedjes. Ik ben wel echt onder de indruk. En toen later kwam ze weer naar me toe en zei ze... Ja, ik heb je optreden bij Noorderwien even gekeken. En zei ze van, ja, ik was echt wel onder de indruk. Jij kan wel echt mooi schrijven. Dus van, yes! Ines vindt dat ik goed bezig ben. Dat voel ik toch wel heel, heel goed voelen. Heb je al geluisterd naar haar Joni Mitchell? Ik heb wat dingetjes gehoord. Ja. En ik ga er denk ik ook heen naar de première in de Harmonie. Ja. Dat weet Ines nog niet, maar dat ga ik waarschijnlijk wel doen. Bij deze. Yes. Ja. Nou ja, Ja. zij draait al heel lang mee. Hè? Vroeger E-Rolled. Als je het nog eens googelt, moet je daar ook maar eens... dat is oude volkmuziek. Oh. Van 40, 50 jaar geleden. Gaaf. Ja, old school. Ja, ik heb wel gehoord van haar avonturen in Hamburg, in de La Mis. En met Er zijn heel veel musicals. heel veel musical. Ja, ik ben een enorm musical fan. Dus dat vond ik heb er echt helemaal ondervraagd. En ze heeft heel veel verteld. En krijgt het knuffels van haar. Dat vind ik altijd heel fijn. We praten straks verder over het lied wat het bier oproer. En natuurlijk ook over die ambities als singer-songwriter, om het zo maar zo te drukken. We gaan eerst even naar toch ook wel erg verrassende keuze. Ik vond Queen nog heel leuk. We komen uit met de Wings. Oh, Baby's Request. een van de beste nummers ooit. Ja? Ja, ik denk dat ik word gewoon zo blij van dit nummer. Ik weet- Word je blij van Paul McCartney? Ja. Of toevallig in deze setting met de Wings? Nee, ik word vooral... Ja, ook van Wings natuurlijk. Maar ik word vooral heel blij van Paul McCartney. En een enorme Beatles-fan. En ja, dus ik vind dit gewoon een van de beste nummers. En het voelt een beetje als een nummer af en toe. Ik weet niet waarom. Ik vind het gewoon zo'n goed nummer. Hoe heb je dit ontdekt? Door een van mijn beste vrienden. Die is... je kent Beatles-fans. Die zijn gewoon Beatlemaniacs. Ja, die zijn heel erg fan. Dat is de holy shit. En deze man, die is echt... Laurent, hij is echt gewoon een enorme Beatles-fan. En ja, je kan geen 10 seconden in dezelfde ruimte zitten zonder dat Paul McCartney tenminste 1 keer ter sprake komt. En hij heeft me gewoon heel veel nieuwe Beatles-nummers en daarna heel veel Paul McCartney laten horen. En toen kwam ik achter dit nummer en het is gewoon nooit meer uitgegaan. When the moon lays his head on a pillow. One more time. The Wings, Baby's Request. Een mooie remasterde versie trouwens van The Wings, Paul McCartney. Is dat een beetje de heilige graal, Paul McCartney, voor de songschrijvers op de wereld? Nou, het staat wel heel hoog. Bij mij is het dus echt... Ja, ik ben een enorme Queen-fan. Daar ben ik echt ook mee opgegroeid. En dacht, dat hoor je ook wel heel erg terug in wat ik maak. Maar niet gewoon meer
het verhalende en vooral koortjes. Koortjes zijn heel belangrijk. Waarom zijn we gestopt met koortjes gebruiken voor alles? Ik vind dat echt evil. Elke producer waar ik heen ga is van, dat doen we niet. En elke keer doe ik het wel. En dan zie je, het is toch wel heel vet. Dus van, ja, laten we dat terugbrengen. Queen was daar echt. Het Dus is ik denk- een hele tijd in de muziekwereld een beetje een teken... werd zo uitgelegd, hè? Was een teken verzwakt. Als je koortjes deed, dan moest dat de slechte zanger maskeren. Ik chargeer even, hoor. Ja, Wat toch bizar is, want het is gewoon muziek maken. Ja. Je kunt met een gitaar en piano, je kunt met een koortje gaan werken. Toch? Of Ja. met vocals en dat soort dingen. ja, ik doe Maar dat nu is ook een in beetje de... de toon heel lang in de muziek geweest. Van, ja, maar backing vocals, koortjes is een teken verzwakte. Raar, hè? Ja, en dat wil ik niet. Dat vind ik ook onzin. Want juist als Ja, je ik ook, hoor. een vet goede vocalist hebt zoals Freddie... Ja, of Paul McCartney en de Beatles doen het ook. Gewoon constant koortjes onder dingen. En gewoon ook dat echt op de voorgrond. En dat maakt een nummer zoveel beter. Ja. Dat ik vind daar hou ik echt heel erg van. Ja, ik snap het. En muziek is muziek. Dus. Ja, muziek, ik doe het nu ook voor de Bierenbroer. Ik zou gitaar spelen in de band, maar er was niet echt ruimte voor. En dat is ook een enorm gedoe om rond te lopen met zo'n gitaar en een kabel. Dat was gewoon allemaal te veel gedoe. Dus ik doe nu gewoon zang in de band als de underscore. Dus dat is gewoon alleen maar... Ja, ik zing gewoon alleen maar... En dan zit er een mooi filtertje overheen. En dan voelt het gewoon heel goed. Ik vraag het jou maar, als een dame uit Groningen. Wat is het verhaal van het bieroproer? Oké. Vertel onze geschiedenis eens een keer. Nou, ik vond het oprecht interessant om dit terug te lezen in een studentenboekje. Die ik in mijn handen gedrukt kreeg van... Ja, een belangrijk evenement in de geschiedenis van Leeuwarden was de bieroproer. Ik heb oprecht gewoon voor een paar maanden gedacht van... Nee, dit is gewoon bedacht. Het is gewoon niet waar. Nee, een Het is marketingverhaal. gewoon, ja, het is gewoon een marketingverhaal. Ze hebben gewoon bedacht... Oh, we gaan een super interessant toneelstuk maken. Bier, dat trekt mensen wel. En het is gewoon echt gebeurd. Ik moet wel even de datum... Want ik heb de datum altijd verkeerd. Ja, ik had de datum niet verkeerd in mijn hoofd. Oké, het verhaal gaat over in 1400... in 1400 nog wat had je er was de biergildes in Leeuwarden. Eigenlijk, want mensen dronken alleen maar bier. Want water was gewoon giftig en verschrikkelijk. Daar en ging je vol snel met, dood aan. Ja, daar ging je gewoon heel snel dood aan. En wijn was gewoon nog minder gedronken. En melk en zo, dat ging snel over datum. Dus als je gezond wil blijven, is letterlijk ook een line in de show. Als je gezond wil blijven, moet je bier drinken. Dus dat deed iedereen. Dit is trouwens oprecht een moeilijke geschiedenis voor mij. Maar ik weet, je had de scheringers en de vetkopers. Het waren twee verschillende groepen. Vetkopers, dat was vooral binnen Leeuwarden stadsmuren. En die waren van de biergildes, want er werd lokaal bier gebrouwen. En dit lokale bier moest in de winter gedronken worden binnen Leeuwarden. Dat was gewoon een regel, ook gewoon om de lokale economie en zo te ondersteunen. Dat was gewoon zo. Eigen bier eerst. Eigen bier eerst, ja. Lokaal voor mij en jou. Ja. Dus dat was heel belangrijk voor hen. En buiten had je de scheringers. En de scheringers die brachten het bier in en die importeerden bier eigenlijk. En volgens mij in de zomer mocht men wel gewoon Haarlems kuitbier en allemaal andere Hamburgse... Toen mocht het wel van buiten komen. Ja, dan mocht het wel van buiten komen. En dat was dan gewoon feest en daarna niet meer, want lokale ondernemers, bla bla bla, goed voor elkaar zorgen. En het verhaal gaat dus eigenlijk over dat er komen twee scheringers, komen bij een kroeg en daar is Aukje Skenkelen. En Aukje Skenkelen die zegt, ja, nee, jullie hebben huisbier op de tap. Wat willen jullie? Ja, ik heb maar 1 bier en dat is het enige wat je mag. En dan zegt ze, ja, maar we willen toch wel heel graag zo'n ander biertje. Alsjeblieft, ik ben heel lief en hij gaat dood. En, op dat moment bedenkt dus die Aukje, oké, weet je wat? Ik schenk jullie wel gewoon het bier wat jullie echt willen. Want wat maakt het ook uit? Het staat er allemaal, we mogen het alleen niet drinken. We hebben het allemaal, dus. iedereen had het ook gewoon. Ja. En het werd vooral door het gedoogbeleid. En dat is een hele term. Het wordt allemaal heel goed uitgelegd in de voorstelling. Ja, je moet niet alles weggeven. Maar nee, maar dus dan inderdaad, dat zorgt dan voor een enorme oproer. Daar wordt bewijs van gevonden bij ons. Dat is op een andere manier gedaan natuurlijk. En deze voorstelling gaat dus eigenlijk over dat wordt uitgelegd hoe die oorlog dan tot stand komt. Er komt een oorlog, de scheringers die bezetten het huis van de burgemeester Kamminga. En daar wordt gewoon een hele oorlog uitgevochten over wat er nu moet gebeuren met die bierwetten.
Want nu zijn opeens die schieringers die hebben zoiets van... ja, het is allemaal verbroken. Dus we willen eigenlijk gewoon vrije handel. En we willen die bierwetten niet meer. En ja, dat wordt allemaal uitgelegd in deze voorstelling... door middel van moderne middelen die wij wel snappen. En dat wordt dan steeds geswitcht tussen moderne dingen... en dus het oude verhaal van Aukje en Fedde. En daar wordt dan een hele grote dramatische oproer. En echt een spektakel is het. En ik ga niet verklappen hoe het eindigt. Ik zeg trouwens, Ines op een ander... Wat was het? Soort aluminium-lijkend paard heen en weer vliegen. Bijvoorbeeld. Ja, dus het ziet er ook nog heel spectaculair uit. Het is echt een enorm spektakel. Ja. Het paard is 3 meter hoog. Ja, gigant-ding. Het is echt gigantisch. Er zijn heftrucks, er is vuur, er zijn camera's, er zijn dus gigantische handen. Ja, we hebben hoogwerkers. Het is echt een spektakel. Ik ben heel benieuwd. Je begint er ook helemaal bij te stralen als je erover begint. Dus tot nu toe gaat het dus heel erg lekker, begrijp ik, om ook een onderdeel te zijn van zo'n enorme voorstelling. Ja, dat is echt... Dat is wel het meest bijzondere. Dat ik echt denk van wow, dit is echt... Dit is echt gewoon... Iemand heeft dit gewoon gedroomd van... misschien moet ik een vet bizar stuk gaan maken over een gek stukje geschiedenis. En iemand heeft gewoon... Allemaal mensen... Dat is gewoon gebeurd. Ja. Je voelt ook gewoon... Dit is echt gewoon... Buoch is ook... bedenkers en uitvoerders van ongewone gebeurtenissen. En dat is letterlijk... Iemand heeft het bedacht en dan voeren ze het uit. En dat zie je aan alles. Er zijn geen kosten gespaard. Er zijn geen... Ze willen camera's erbij, dan komen de camera's erbij. Ze willen gigantische aluminium paarden, dan komen er gigantische aluminium paarden. Dan komen er gekke outfits. Weet je, dat hebben ze allemaal... Doeners. Het zijn echt doeners, maar het is ook gewoon nog daadwerkelijk een stukje geschiedenis. En het is ook gewoon best wel een goed verhaal. En de muziek is heel goed. De muziek is wel heel goed. Heb jij de muziek voor geschreven? In welke taal eigenlijk? Moest je in het Liwaders of hoe zit dat eigenlijk? In het Nederlands. In het Nederlands, maar gewoon in het Nederlands. Dat vond ik al moeilijk genoeg. Ja. Dat is niet wat ik normaal doe. Omdat het staat ook op de posters met grote letters. Het is het Liwaders wat in de titel, zeg maar. Maar het wordt gewoon Nederlands gesproken. Niet alleen maar. Beetje mix. Ja. Hoe was het trouwens voor jou in het Nederlands? Want je bent natuurlijk singer-songwriter. Doe je altijd in het Engels? Ja, ik denk... Over het algemeen in het Engels. Hè? Ja, dit was totaal buiten mijn comfortzone. Het enige wat binnen mijn comfortzone was gewoon het zingen en het schrijven. Maar ik vond het schrijven ook oprecht wel heel moeilijk. En dat heb ik dus met Matthijs van Til gedaan, die ik echt geweldig vind. Ik vind sowieso iedereen superleuk die daar meedoet, hoor. Ik denk dat wel de grootste meevaller was. Dat iedereen zo leuk was. Maar ja, ik ben echt fan van Matthijs. Hij is zo goed. Hij doet Brother Till, dat zijn met zijn broer. Maakt ze hele knotsgekke theater. Hij speelt echt in heel veel bands. Enorm goede toetsenist. En hij maakt dus ook enorm mooie soundscapes, wat als scores onder het hele stuk zijn. En hij komt dus uit Zwolle en ik ben daar gewoon een paar keer heen gegaan. En dan hebben we gewoon 4-5 nummers eruit geknald. En dat was echt een heel bijzonder proces. En dat ging ook allemaal heel, heel makkelijk. En dat was gewoon heel leuk. Dat is echt heel... En nu hebben we dus een band erbij met Rob, schoenmakers van The Desmonds. En Alusijn, die zat eerder in Make Believe. En die speelt nu bij Esther de Jong. Dus een enorm goede drummer. Dus dat is ook een hele leuke band geworden. Maar Matthijs en ik hebben wel echt de basis gelegd ook voor een beetje nog de structuur van het stuk en waar we muziek willen en zo. Dus dat was wel heel bijzonder dat we daar eigenlijk in maart al mee bezig waren. En nu gaan we dat gewoon doen. Sprankelend, lokaal gebrouwen muziektheaterspektakel uit Leeuwarder bier op joer. Jong dus de try-out van morgen de vaststelling. We praten straks verder over. Met Aukje de bierskankster. Hey, biervamke. Oh, biervamke, sorry. Biervamke. Oftewel monoloopers, oftewel Sarah Dekker. Die mijn favoriete noemerzoon kwam. Don't wanna be forward. En dit is er een van. Don't wanna cross a line, but if... Lizzie McAlpine en Pancakes for Dinner. Dat is wel lekker trouwens. I know, maar dat is een... Ben je pannenkoekliefhebber? Ja, absoluut. Liefhebster? Absoluut, Ja? niet. Ja. Moet ik heel eerlijk zeggen dat ik het echt al heel lang niet meer heb gehad. Nou. Het is ook echt een Nederlands ding om pancakes for dinner te hebben. In Amerika is dat geen ding. Dan heb je pancakes for breakfast. Of crepe op straat in Parijs. Ja, meestal voor breakfast, niet voor dinner. Ja. Waarom deze dame? I love her.
Het is echt een beetje... Het is wel ook een beetje wie ik zou willen zijn. Daarom heb ik haar uitgekozen, dit liedje ook. Het is gewoon... Wat had zij, was toen net haast blijkbaar? Nou, ze heeft wel... Ze is gewoon heel goed. Ze is beter dan ik. Gewoon een betere muzikant, alles. En ze heeft natuurlijk al gewoon... Ze is ook best wel klein, gewoon begonnen met gewoon gitaar te spelen op haar slaapkamer. En ze is gewoon uitgegroeid tot een globale popartiest. En ze heeft ook weer net een nieuw album, wat dan ook gewoon echt... Maar het is wel echt pop. Ik ben iets minder pop dan zij, denk ik. Maar ze is wel... Dit is dan echt zo'n... Dit hele album is echt geweldig. Ik ben echt een albumluisteraar ook. Dus daarom Night at the Opera van Queen is mijn favoriete album of all time. Als je het op volgorde luistert van begin tot einde, perfectie. Dit is echt het ultieme herfstalbum. Give Me a Minute van Lizzie McAlpine. Echt geweldig. Gewoon dat je gewoon zo verrassend kan songwriten. Zeg maar, elke line is zeg maar net weer wat anders. En elke keer als je denkt van... oh, ik snap waar de akkoorden in gaan... doet ze dan net weer een gek mineur of een gekke groot of zo. En dat vind ik gewoon heel... Ik hou van verrast worden in liedjes. Zij is een beetje pop-based, hè, als het ware. Waar komen die lijntjes juist? Naar die eigen muziekjoost? Is dat de country, de Americana? Of toch ook wel een beetje pop en Queen? Of is het een combinatie? Nee, ik ben wel popartiest. Toch wel. Ja, ik ben wel echt een popartiest. En wel echt wel de indie pop. Dus dat is gewoon ietsje minder 4 akkoordjes. En I love you. You broke my heart. Weet je, dat niet. Het ultieme Britney Spears gevoel bij. Britney Spears is hard. Britney Spears is hard. Dat is ook kindertijd. Dat is wel echt... Zij was ook super vernieuwend trouwens qua sound. Maar ik bedoel nu echt meer die vervelende... op de radio. Dat soort pop natuurlijk niet. En ook niet... Natuurlijk als Mo of zo. Daar connect ik ook niet zo mee. Nee, we doen eerst hetzelfde. Was toen Max Bedroom. Nou, kijk. Pop of Ja. Hoe is het zelf? Nou, ik maakte dus echt heel erg bedroom pop. Omdat ik letterlijk op mijn slaapkamer begonnen ben met liedjes schrijven. Ja. En dat daar ook opnam. En bij optredens, de cultiveer staat ik terug op als decor een bed. Ja. En op de bed. Ja, dat is echt zo leuk. Ja. Maar ben je daar een beetje Oscar van ontnemen? Ik ben veel meer gegroeid. Dus mijn sound is helemaal niet meer dat super DIY. Het is veel cleaner, veel meer... Minder dromerig? Nee, meer dromerig. Meer zo. Dus ik wil eigenlijk minder focussen op de bedroom, maar veel meer op dat dromerige. Dus ik zou het veel eerder misschien beschrijven als meer een soort dreampop. En nou, laatst speelde ik in Neushoorncafé en toen zeiden al een paar vrienden van... ja, het is gewoon galaxy pop. Dat vond ik wel leuk. Dat galaxy pop, daar sta ik wel achter. Ja, dat is gewoon gekke droomdingen. Maar ik merk al gewoon, mijn songwriting is veel complexer geworden. En het is veel... ik heb nu net een nieuwe EP opgenomen deze zomer. En dat is ook gewoon... Ja, het blijft een beetje bedroom in de sens dat het wel echt... Ik heb nog steeds alle liedjes gewoon thuis op mijn bed geschreven. Eigenlijk, behalve een paar. Maar wel, de meeste heb ik gewoon nog wel op mijn bed geschreven. Wij was er met Dos vervolgens. Ja, en dat is wel... Is het in je, maar het maakt net meer echt klinken dus. Nou, ik weet het niet zo goed. Ik in mijn hoofd nog wel, want zo ik sta er nog hetzelfde in. Dus het is nog steeds heel erg gewoon die intimiteit van de slaapkamer, wat herkenbaar is voor iedereen. Zeg maar dat je heel veel dingen hebt meegemaakt, dat je heel veel dingen moet verwerken, maar dat je eigenlijk gewoon alleen op je bed zit. Dat gevoel zit er nog steeds heel erg in. Maar ook dat je gewoon in bed ligt en dat je gewoon gigantische universums kan creëren in je hoofd. En dat eigenlijk een slaapkamer gewoon heel groot kan zijn. Omdat je letterlijk kan dromen over, of je kan boeken lezen of dat soort dingen. Je kan gewoon alles heel groot maken. En dat gevoel zit echt nog heel erg in deze EP. Dus daarin blijft het voor mij wel bedroom pop. Maar het is minder DIY. Het is minder, ik bedoel, die hele sound van de Ghost album is echt... Als ik dat hoor... Er zijn er bruggen in de buurt waar ik vanaf kan springen. Echt, ik kan dat gewoon... Het is verschrikkelijk. Maar het is wel real. Het is wel alles wat ik op dat moment kon. En nu heb ik veel meer middelen en veel meer contacten. En veel betere visie. Dus het is enorm gegroeid daarin.
Ik lees ook in een interview vandaag dat je een beetje bang was van... of tenminste, je had net zo volle zin in het meisje met de gitaar. Oh, dude. Attitude, hè? Verschrikkelijk. Ja, ik voel dat dan wel weer dubbel. Want ik denk eerst op een bed zitten met mijn gitaar. Ja. Ja, maar daar ben ik mee begonnen, Ja. omdat ik gewoon niks anders had. Maar had je het idee dat het intussen een serieuze naam was? Veel. Ja, ik word sowieso nu serieuzer genomen. Denk je dat u er uiteindelijk ook gewoon maar af met mooie liedjes uiteindelijk? Ik denk dat is wel hoe ik het heb moeten doen. Want sowieso blond klein meisje. Ik word nooit. Het is echt. Het is Oh, jij echt wordt geen 2 meter meer. Ik word, nee, ja, misschien 2 meter breed. Maar ik bedoel, dat is mijn enige optie. Maar ik word niet 2 meter lang. En ook gewoon, ik blijf altijd... Ik ben ook gecast dus voor Aukje, omdat ik een jeugdige uitstraling heb. Mijn co-star is 16 en 15. Gewoon, maar er komt een moment in je leven dat je blij bent dat je er nog heel jong uitziet. Dat- Dan moet je denk ik nog even Ik moet nog even op wachten en ik moet nu zeg maar de wereld overnemen. Ja. En zeg maar, dat is heel moeilijk als een blond klein maar er meisje. komt een moment, maar misschien 30, 40 jaar, dat je denkt, dat ze zeggen, Sarah, meisjesachtige vrouw. Dat je denkt, Ja, leuk, ja. Ja, maar dat duurt nog even. Nou, ik vind het ook niet per se erg hoor, Nee, maar dat ik vind snap het wel wel. met de Het muziek. is, maar het is zeker als ik ergens. ergens. Als een kleine meisje, Ja, dan altijd. is heel goed dat irriteert. Ja, en ik doe nu mee aan Hit the North bijvoorbeeld. Dus dat is het coachingtraject uit Groningen, Drenthe, Friesland, waar ze 12 acts kiezen om met Eurosonic is dat, in samenwerking. En nou, dan merk ik ook gewoon heel erg. Dat zijn dan. Het zijn maar 3 meiden in dat hele jaar. 1 zangeres van de band en 1 DJ-meisje die er meestal niet bij is. En nou, dan zijn we eigenlijk vaak met 2 meiden op een groep van 24 mannen. En dat is gewoon omdat het zijn allemaal die krijgen echt veel meer voor elkaar. En waar ik ook kom, ik ben altijd dat meisje met de gitaar. En ik heb best wel een beetje een rock'n'roll mentality. En als je een gesprek met me voert, dan ben ik echt totaal niet. Iedereen dacht ook, ja, dat is een verlegen meisje met een gitaartje die op een barkruk gaat spelen. En ja, die gaat alleen maar het liedje spelen. Nou, dat doe ik op zich wel. Maar het is wel... Ja, het is... Je wordt gewoon meteen standaard niet serieus genomen. Als ik ergens aankom van... Hi, ik ben de artiest. Dan moet ik echt eerst de geluidsman vaak overtuigen... dat ik wat kan. En dat vind ik wel heel vervelend. Dat wordt ook steeds vervelender. Want ik wil meer en ik wil groter spelen. En dat is wel een vervelende wereld daarin. Ja. Klinkt misschien raar, misschien wat fout therapeutisch, maar het houdt je wel scherp, denk ik. Het zorgt wel dat ik Het moet motiveert wel... op een rare manier ook. Niet op een leuke manier, maar... Nee, het is wel... Ik moet wel echt 3 keer zo hard werken, heb ik soms het idee. Als meisje en als singer-songwriter. Want als wat fijn is als singer-songwriter, je wordt heel makkelijk geboekt. Maar je wordt altijd geboekt voor 50-plussers in een kroegje. Dat is mijn publiek nu, terwijl dat is niet waar ik muziek voor maak. Ik maak gewoon muziek voor mensen van mijn... Nou, ik wil muziek maken voor alle leeftijden. Ik wil sowieso tijdloze muziek maken. Nee, dat is wel echt... Ja, no offense. Nee, Maar ik wil echt muziek maken voor alle leeftijden. Dat is echt een ding. Ik wil tijdloze muziek maken. Ja. Maar ik kom nu alleen maar op plekken waar ik live muziek maak voor... Die 50-plussers. Voor kunstmensen, op kunstmarktjes en dat soort dingen. Want daar boeken ze singer-songwriters. Terwijl mijn liedjes die kunnen veel meer zijn dan dat. En je zit wel mooi bij een fantastische voorstelling. Toch? Ja. You did it. Hartstikke mooi. Ik snap je wel. Ik snap je heel goed wat dat betreft. Al zeg ik dat als 50-plusser inmiddels. Ja. Nee, verontschuldig je niet. Voor alle leeftijden. En blijf knokken. Ja, dat ga ik zeker doen. Bij de voest op tafel. Ja. Toch zei iets. Goed. Ja. Even de zakelijke kant van het verhaal. Oké. De planning. EP. Wanneer? EP is nu bijna klaar. In oktober wordt die gemixt. En dat wordt wel heel leuk. En ik ben nu op dit moment op zoek naar representatie en dat soort dingen. Dus team bouwen, daar ben ik nu een beetje mee bezig. En dan komt ik denk aan het einde van dit jaar de eerste single uit. En dan speel ik op Eurosonic. Dus Moonloops als solist, singer-songwriter of Moonloops als band? Moonloops als band. Ja. Is het plan. Full-blown band, bedoel, bas, gitaar, drums, de hele mikmak? Ik zou het allerliefst een heel strijkorkest erbij doen. Wordt toch wat lastig. Ja. Dus ik ben nu wel... Ik heb wel je een gaat aantal pad als leden heb band, ik al... zeg ik heb al een aantal leden gespokkeld. Het is lastiger om te vinden dan ik had verwacht. Omdat we ook heel veel dingen met sound uitvogelen moeten doen. Want ik ben gewoon naar de studio gegaan. En ik met Tom Broshuis uit Utrecht van Mr. Mississippi was hij nog. En daar ben ik mee in de studio gedoken. En ik heb gewoon op alle synthesizers gewoon bling, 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 bling. En met alle gitaar. Ja, maar hoe ga je dat soort geluiden vertalen naar een live act? Als je
nou ja, dat weet ik nog niet. Ik kan niet 8 synthesizers meenemen waarvan ik geen idee heb hoe duur die zijn, waar ik die kan krijgen en wat ik ermee moet. Hoe ik die moet aansluiten, dat weet ik allemaal niet. Dus we moeten wel dus nog gewoon hele stappen te maken in de act samen krijgen en de sound. Maar daar ga ik dus de komende maanden echt keihard mee bezig. Want je loopt ondertussen ook nog stage Ook dat. voor de Popacademie Ja. in de studio. Ja. Waar? Ja. Je weet het antwoord en je wil gewoon me nog even pijn laten voelen. Nee, nou. Ja, in Limburg. In Limburg, mijn hemel krijgt het in je hoofd. Ja, ik weet het ook Ja, niet. ja, Ik ben ook gewoon een beetje een rusteloos type. Dus als ik in gewoon... Limburg. Ja, omdat ik een rusteloos type ben. En na 3 jaar ook zoiets Ik had... neem aan met de studio te maken. Ja, ook met de studio. De studio is Studio Moon Music. Dus dat is echt een heel gekke... Echt een super gekke coincidence. Het is echt een heel gek toeval. Maar het is wel... ja, dat is echt een enorm goede studio. Er zijn echt wel... Tangerine heeft daar opgenomen bijvoorbeeld. En ja, nog wel wat grote bands. En zij zijn nu echt wel bezig met grote namen ook weer. En het is echt een super mooie studio. Echt ergens in the middle of nowhere. Maar het is wel... Ja, ik krijg er ook wel heel veel creatieve vrijheid. En ze denken ook heel erg mee over mijn carrière en zo. Dus dat is gewoon heel fijn ook om echt meer in de echte industriewereld te gaan zitten. Want daar heb ik dus via Hitte Noord al wel een beetje een taste van. En via Danny van Tichelen, mijn coach, daarin. Die is van... Er gaat nu ook wel weer een nieuwe wereld voor je open. Ja, daarom. Er business gaat echt side. een hele... Ja, ook meer de business side, maar ook meer echt het... Hoe werkt het in een studio? En hoe werkt het met een label bijvoorbeeld? Want ze hebben er ook een label bij. En dan krijg je opeens inzicht in de contacten. En hoe lang een gesprek duurt. En hoe die contracten werken. En dat zijn wel dingen waar ik nu wel klaar voor ben om echt uit te gaan zoeken. En ik heb ook altijd als iets van... Ja, ik heb hier in Leeuwarden heb ik overal wel gespeeld nu. Ik heb 4 keer in Neushoorncafé gestaan. Ik heb 2 keer in Noorderwien live gedaan. Ik heb... Dan ben ik klaar. Ja, nou, voor het nieuwe album weet ik je te vinden. Nee, wat ben je naar Limburg? Kom je weer terug naar Friesland? Of Nou, hou je er graag bij? Nee, even serieus, wat zijn je plannen? Of denk je toch de Randstad in? Omdat daar misschien wel meer mogelijkheden voor je liggen? ik zou wel graag de Randstad in willen. Of zou je zelfs naar Londen of New York willen? Nou, dat zou ik uiteindelijk heel graag willen. Ik Berlijn. ja, ik zou heel graag... Ik ben in New York geweest dit jaar. En het was gewoon... Ik werd meteen verliefd op die stad. Ik ben echt... Ja, natuurlijk als toerist zie je wel gewoon Nee, maar als New York muzikant- City. Maar als muzikant ook, je voelt er is zoveel gebeurd qua geschiedenis. Ja, Radio City Music Hall, Madison Square Garden. Gewoon dat soort dingen. En ook gewoon die billboards op Times Square. Ik zag die billboards en ik wist gewoon... Ik moet en ik zal op zo'n billboard staan. En dan kom ik terug naar New York. En dat is gewoon Dan ben je nu klaar? een van mijn... Dat is wel... Nou, dan ben ik niet klaar. Maar dat is wel mijn nieuwe missie. En dat is wel echt... Daar ga ik echt alles aan doen. Maar ik moet dus nog kijken wat ik daarna ga doen. Want in principe moet ik nog afstuderen dan hier op de Academie voor Popcultuur. Maar om wel eerlijk te zijn, vind ik dat ook wel veel tijd kosten. En ik ben nu al een half jaar niet naar school geweest, omdat ik gewoon te druk had. En nu begin ik een maand later aan stage, omdat ik hiermee bezig ben met het toneelstuk. Dus daar merk ik wel, het gaat dan wel heel hard. En ik denk dat ik misschien wel terugkom naar Friesland voor een tijd om school af te maken. En dan daarna echt de wereld intrek en ga toeren en zo. Dat lijkt me heel leuk. We treffen jou eerst nog met je album. Let's make a deal. Little Astronaut heet hij. Mooie titel. We eindigen met een live-opname van Noorderwien. Ik mag wel vriendin noemen, Kat. Yes. Ja, goede vriendin van je. Samen hebben jullie het duo Ammonia Caramel Yes. opgericht. Yes. Maakt hele mooie liedjes trouwens. Daar nog plannen mee? Ja, we hebben deze zomer ook een Ammonia Caramel EP opgenomen. Ik raad het niet aan om 2 EP's in 1 maand op te nemen. Beter gezegd in 2 weken. Dat was geen... But you did it. Het was een stressvolle zomer. En een hele hete zomer. Dat hielp ook totaal niet. Maar we hebben bij Abel, bij Zalenschaaf, Abel de Gefte en Zalenschaaf bij Cloudmind Studios hebben we 5 nummers opgenomen. En het is echt zoveel vetter geworden dan ik ooit had kunnen dromen. En ja, daar gaan jullie ook meer van horen. Het wordt heel leuk. Never a Dull Moment met Sarah Dekker, Moonloops. We eindigen met het duet in ieder geval, waar we opname hebben met Cat. Want dat is de oren dus van dat duo. Heel veel succes. Dank voor je komst. Ja, bedankt. En go on and go for it. Ja, komt goed. I can't hear a single word you say. My mind is a blank page, and I don't have much
much to say. I can't hear you calling out my name, 'cause my mind plays a different game. And I don't wanna know what any of it means. Don't wanna stick around, I don't wanna wait and see. Maybe you're just looking for a different type of me. And all you say turns into la da